Meneer Leers, bestuurscrisis in Heerlen, dat is niet zo mooi. Nee, dat is heel spijtig. En mijn eerste gevoelens en gedachten gaan uit naar Ralf Kreewinkel en zijn familie. Want dat is toch altijd een hard gelach als burgemeester als je zeg maar, een beslissing moet nemen of gaat nemen. En ik wens hem ontzettend veel sterkte, want daar kunnen we allemaal wel grapjes over maken of wat dan ook. Maar ik weet zelf hoe moeilijk het is vaak in het openbaar bestuur. En dus ik heb gewoon veel respect voor iemand die zich in heeft gezet. Misschien niet altijd even makkelijk is geweest, maar goed. In ieder geval veel. Maar ja, het is een hele moeilijke situatie in Heerlen. En ik denk dat het in belang is van de hele regio dat er in Heerlen een stabiel bestuur komt. Heerlen is zeg maar de centrumstad van Parkstad, moet dan ook een stabiel bestuur hebben. Dat moet Heerlen zich ook realiseren. Dus wat dat betreft hebben we echt een burgemeester daar nodig die gedragen wordt door de hele raad. Waarvan iedereen zegt, nou dat is onze man die samen met ons, Brunsum en andere gemeenten in Parkstad kan trekken. En dat hoop ik van harte dat dat gaat komen. Weet je, op social media kijkt, de helft van de mensen draagt de man op handen en de andere helft zegt eigen schuld, dikke bult. Als je ziek bent en je gaat solliciteren elders. Ja. Nou ja, luister, ik laat het midden, dat is zijn afweging geweest. De man heeft heel wat voor de kiezer gehad de afgelopen periode. En dan kun je hem alleen maar ontzettend veel moed en sterkte in wensen. Het is niet makkelijk. En ja, we zijn erg makkelijk als buitenstaander om te oordelen. Laten we dat nou eens niet doen en laten we nou positief tegen elkaar zeggen, kom op jongens, we moeten aan die bestuurbaarheid gaan denken. Er moet een krachtig bestuur komen in Heerlen.